Goedemorgen iedereen. Ik ben zelf blij dat ik er weer ben. Ik ben een poosje even eruit geweest, drukte allerlei andere dingen te doen. Ik kan het niet nalaten om u vandaag, de dag voor de verkiezingen, een hygiënische verkiezingen toe te wensen. Ik gebruik dat woord hygiënisch omdat ik verwijs naar de ondertitel van het voorstel tot wijzigingen van onderwerpen in onze grondwet. Dat heet dus naar een hygiënisch bestuurssysteem. En daar verwijs ik naar wanneer ik zeg, ik wens u allemaal hygiënische verkiezingen toe. Dat is alles wat ik vandaag wilde doen. Tot de volgende keer.